Leefkindertjes van Groet Maastricht verstoren hij op een historisch moment en op een heel bijzonder plaats. Want hij wordt op iedere zaterdag voor de vastelavond wordt hij de macht gehaald. Dan gaat de stadsprins van Groet Maastricht gaat de macht namens het volk holen om 3 dagen chic vastelavond te vieren. En als dat groot getoeg is door de tempeliers en de burgemeesters met de wethouders en we hebben dat gewonnen, dan krijgen we de sleutel van de stad overhandigd en dan is het speulvrij voor die 3 hoer met plezierige dag. Dit jaar is extra bijzonder, want dit jaar hebben we voor de allereerste keer een juichhooglustig paar van Groet Maastricht. En ik zie ze hij neven mij zitten, als je goed kijkt, hij zit hier een hooglustigheid tussen het juichhooglustig paar in. Prins van den Ierse, op wat voor sjaal zit zich eigenlijk? Basisschool de Anne Frank in Heugem. Anne Frank in Heugem, dat is een chique sjaal geloof ik. En Geer prinses? Igor. Geer ook. En in wat voor groep zit je dan? Groep 6. Groep 6, dat is al gauw. Groep 6. Oh, groep 6, maar heb je het dan goed begrepen tot je bij je in de klas ook nog zit? En heb je een juffrouw of een meester? Juffrouw. Een juffrouw. En wie is die juffrouw? Vera. Juf Vera. Die zal wel goed zien, hè? Het jeugdhooglustig paar in haar klas. Zeg, en je ziet van de kikkers uit Heugem, hè, de jeugdcarnavalsvereniging, hè? En woont je dan ook in Heugem? Ja. En wat vind je nou chic in Heugem? Verboed te spelen of weet ik wat? Ravotte. Ravotte, dat is een schoen woord. En wat vind je leuk in Heugem? Spelen met mijn vriendinnen. En heb ze veel vriendinnen? Ja. Dat dacht ik al. Zeker na dit jaar, hè? Jeugdhooglustig paar, hè? Zeg, wat chic. Maar nu zitten wij in het stadhuis. En als je het goed hebt gezien, hij werkt iemand heel belangrijk voor de stad. En dat is de burgemeester. Burgemeester, jij zit hier tussen een gezelschap in. Kun je even uitleggen wie dat is? Ja, dit is mijn collega, de kinderburgemeester, dat zie je ook aan de kettel. Hè? En dit zijn 2 raadsleden, want we hebben ook een kinderraad. En wat ze doen is heel belangrijk, en ik hoop ook dat heel veel kinderen dat altijd gaan doen de komende jaren, is ons adviseren over wat we moeten doen om het voor de kinderen net iets beter te maken in de stad. En dat doet de burgemeester met zijn gemeenteraad. Wat een prachtig initiatief is dat. Maar als je het dan goed hebt begrepen, lieve kindertjes, voor hebben wij, zie je nu genoeg lustigheid, het jeugdprinsenpaar, voor hebben wij en de kinderraad, de burgemeester hebben vrij. Eigenlijk hebben we dan toch alles, volgens mij, om een jeugdmachtsoverdracht te doen, of niet? Ja, ik mis nog het. Wat missen we? De sleutel. Sleutel, hè? Burgemeester, we hebben nog 1 ding nodig voor een jeugdmachtsoverdracht, dat is een sleutel. Ja, dat begrijp ik wel. Maar dan wil ik toch even 1 ding zeker weten. Dat is als we deze sleutel geven, en dat moet ik nog even overleggen met de burgemeester hier naast mij. Dan moet je wel heel veel van de stad Maastricht houden. Dus dat wil ik wel zeker weten. Oké, nou dan gaan we eens kijken wat er gebeurd is het afgelopen jaar bij de kinderburgemeester en kinderraad. Kunt je ons gaan vertellen wat je het afgelopen jaar allemaal gedaan hebt? We hebben 3 onderwerpen uitgezocht. 1 is een cadeautjesbank. En dat houdt in dat als je niet zoveel geld hebt, dat je daar een cadeautje op kan halen om mee te nemen voor een kinderfeestje. Dat je niet zonder cadeautje naar het kinderfeestje toe hoeft te gaan. Dat is chic. Zeg, en er waren er 3, zei je. Kan iemand nog gaan vertellen over het tweede? We hebben ook minder plastic in de winkels. Oké, dat klinkt goed. Ja, en dat er ook minder buiten plastic is. Dat klinkt heel goed, dat huren vergeren. Zeg, en dan hadden we nog een derde, hadden we geloof ik nog, hè? Oh, dan gaat de ballon kapot. Niet schrikken. We hebben ook nog speeltuinen voor oudere kinderen. Jeugd, dus de speeltuintjes voor de oude kinderen tot die veilig en mee in Maastricht komen. Met dunks, jeugdhooglustig paar, dat klinkt chic, hè, of niet? Zeg, wat vind je daarvan? Een goed plan. Vind je dat een goed plan? Zeg, om als eerste te kijken naar die cadeautjes, hè? Cadeautjes, wat vind je van de cadeautjes van het plan? Van die cadeautjesbank vind ik heel goed. We hebben zelf ook al cadeautjes opgehaald. Cadeautjes al opgehaald. En hoeveel heb je dat dan gedaan? Voor de chariteit. Voor de chariteit, maar dat is een schoen Maastrichts woord, hè? Weet je nog wat dat is? Ja, dat is iets goeds doen voor iemand anders. Heel erg chic, heel erg chic. Zeg, en dan hadden we nog het, hè? Dus we hadden de cadeautjesbank en dan hadden we ook nog het over de speelplekken, hadden we, hè? Ja. Wat vind je van dat plan met die speelplekken? Een heel goed plan, omdat alle kinderen moeten ook
buiten kunnen spelen. En dat vind ik heel belangrijk. Dat is het toch. Oké, dus nu over die twee hebben we gehad. En over nog één wat nog over. Dat ging over de plastic hè, in de winkels. Hè. Wat vind je van de plastic in de winkels? Top minder plastic in de winkel is ook minder plastic buiten en in de zee. Ongelooflijk. Ja, het spit me, maar ik heb sterk het idee dat we het redelijk eens met elkaar zien. Hey, of niet? Hoe lustig het? Zit je hier het ochtend met eens? Dat vind ik een goed plan. Eerst zien, dan geloven, hè? De stad zien de cadeautjes voor de chariteit. Kijk eens hij, wie dat hij allemaal chic overhandig wordt. Het kan niet op, hè? Ik kan ook eens blijven komen. Nou, nu ben ik toch wel eens goed benieuwd. Had ik hem nog gedaan? Het hield niet op. Kijk eens daar. Fantastisch. En dat zijn pakjes, hè? Ja, want hadden we ook nog het bedacht over de pakjes eigenlijk. Dat we ook nog het voor pakjes zouden regelen, hè? Voor de papa's en de mamas die geen pakjes kosten kopen voor de kinderen, daar hadden we ook nog het voor bedacht, hè? Weet je dat nog? Beetje. Ja, hartstikke chic. Maar dan heb ik toch het gevoel, als ik dat zo huur, dat Geer het wel eigenlijk eens ziet met wat hij gebeurt. Bij de kinderburgemeester en de kinderraad, hè? Wat vindt Geer ervan, kinderburgemeester? Vindt Geer dat ze het recht hebben om de sleutel van de stad te krijgen en aan de kindervastelavond te gaan opstarten? Ja, iedereen mag trots zijn op prinses Sky en prins Fan. Wat mij betreft krijgen ze de sleutel en kan het kindervastelavond echt beginnen. Als wij ook mee mogen tenminste. Dat denk ik wel. Ik ga het voor de zekerheid vragen, maken ze dat nog met? Jazeker. Hartstikke chic. Maar ik dan vragen of de burgemeester, de kinderburgemeester, de sleutel van de stad wilt overhandigen. En gaan we allemaal stoon even netjes. Ja, hartstikke chic. Kom een beetje even voor stoon. Dan gaan we. Hey! Ja, lieve kindertjes van Groen Maastricht, je hebt het gezien. We hebben de sleutel, we hebben de macht over de jeugdvastelavond in Maastricht. Dus er is dus nog maar één ding. Goed eten, goed confetti inslaan en aan de gang. En denk eraan, chariteert huurt erbij, dus kijk naar elkaar om. Vastelavond samen.